Een fresco is een muurschildering, maar met tien verstanden dat het een muurschildering is op het verse pleisterwerk. Fresco is Italiaans voor vers. En de fresco, de stabiliteit van een fresco hangt samen met het carboniseren van de kalk, van de kalklaag, waardoor de pigmentdeeltjes worden ingekapseld. Het grote punt hierbij is dat een fresco op geen enkele manier glanst. Elk andere manier van schilderen, dus dan schilder je met verf. En verf wil zeggen een bindmiddel. En elk bindmiddel glanst. Dus in een ruimte waar je eigenlijk vanuit alle hoeken alles zou moeten kunnen zien, is een fresco eigenlijk de enige goede manier van decoreren. Het is een hele oude, de oudste schildertechniek eigenlijk. Je kunt stellen dat de vroegste grotschilderingen, dat die zo'n 30, 25.000 jaar geleden, dat eigenlijk ook fresco's zijn. Want die zijn met het zand en de aarde die ze vonden, of die gekleurd in de omgeving rondlag, hebben ze in die kalksteen grotten geschilderd en waargenomen dat het stabiel was. En nog steeds, want het is eigenlijk na zoveel duizenden jaren, is het nog altijd aanwezig. Je kunt niet meer doen als je op één dag kunt schilderen, of op één dag deel. Dat is meestal 4 of 5 uur. Wat je in die tijd kunt schilderen, meer kun je niet doen. En vaak is het zo dat je daar hard aan te halen hebt om dat in die 5 uur klaar te hebben. Want als het proces zo ver is gevorderd dat de chemische reactie niet meer werkt, dan moet je stoppen. Dus dat wil zeggen, je kunt niet meer doen als je in die 5 uur kunt schilderen. Dus als het moeilijke, ingewikkelde gedeelten zijn, dan is het inderdaad maar een heel klein stukje. Maar zoals je hier kunt zien, dit zijn eigenlijk de Giornati. Die hebben ze een beetje teruggeplakt om weer een indruk te geven. Dit is bijvoorbeeld 1 dagdeel. Dit hele hoofd is ook 1 dagdeel. Deze hand. Deze zijn groter, omdat er minder op staat, kun je meer in 1 keer nemen. Wanneer je gepleisterd hebt, moet je even wachten, of moet je even, ik wacht altijd even dat het iets of wat is aangedroogd om het karton of de tekening op te brengen. Zou je dat te vroeg doen, dan blijft het plakken en dan trek je alles weer los. Dus je moet net dat moment vinden waarop je maximaal overhoudt aan tijd om te schilderen. De vroege fresco schilders deden dat niet. Maar die hadden een hele beperkte iconografie. Er waren een bepaalde heiligen en die stonden altijd in dezelfde houding. Of die hadden dezelfde attributen. En dat was dus niet veel. Die hadden dat in de hand en die wisten van nou, zo moet het. Maar toen de onderwerpen vrijer werden en bijvoorbeeld ook portretten affresco werden geschilderd, toen was het toch nodig om enige vorm van tekening voor te bereiden en die op het pleisterwerk over te brengen. En men deed dat vroeger door een tekening door te prikken met een prikpen, kleine gaatjes langs de hoofdlijnen, en dat door te kloppen met een poeier. En dan krijg je die puntjes, spolvering noemen ze dat, kleine puntjes, die kun je nog altijd zien. En dan heb je heel snel de tekening. Want je hebt geen tijd om rustig te gaan zitten tekenen en te ontwerpen. Dat gaat niet meer. Kalk is een heel agressief materiaal eigenlijk. Allerlei mineralen worden daardoor afgebroken en aangetast. En eigenlijk de enige pigmenten die je kunt gebruiken, dat zijn de natuurlijke aardkleuren. Dus sienna en omber en dergelijke, rode zand. Je zou bijvoorbeeld een bakstenen muur a fresco niet beter kunnen schilderen dan met verpoeierde baksteen. Je moet het minder zien als kunstschilderen, of hoe je dat zou moeten noemen, als meer als een ambacht, als een werkplaats organiseren. Daar heeft het mee te maken. Daarom is het ook mogelijk om grotere projecten, om die met meer mensen aan te pakken.
Dat werd ook altijd door meer mensen gedaan. Dus het is niet zo dat iemand alles doet, maar iemand organiseert het. En daar hoort bij dat je ook het verloop van de kleuren en de mate van detaillering, dat het allemaal afhangt van het formaat en van wel of geen assistenten en dergelijke overwegingen. Bij het ontwerp, zeker bij een groter oppervlak, ga je eigenlijk altijd proberen om een aantal regelmatige vlakken te krijgen waar je houvast in hebt, die je ook kunt opzetten alvast op de muur. En dat zie je hier, we hebben dus allerlei vlakken gemaakt. En in een vlak waar je dan geen houvast hebt, dan kun je altijd de Giornati gebruiken. Maar voor deze dingen is dat niet nodig. Je deelt het werk op in een aantal makkelijk overzichtelijke porties. Het begint altijd met het grondig nat maken van de muur. Het bevochtigen, het moet echt helemaal nat zijn. En niet alleen het stuk waar je gaat werken, maar ook de omgeving. Maar ja, dat trekt vanzelf, dus als je dat trekt vanzelf wel door. Dus het moet goed helemaal doordrenkt zijn. Dan moet je echt veel tijd aan besteden. Want als je dat iets te weinig doet of niet lang genoeg, dan gaat het toch te snel drogen. En dan merk je onder het schilderen dat je al in de problemen komt. Dus het moet goed nat zijn. Dan moet je het laatste laagje, de intonaco heet dat, in het Italiaans, want de termen zijn altijd natuurlijk uit Italië. Het is een laagje van gemiddeld 3 mm. Het laatste laagje was de intonaco. Die breng je aan. Het probleem is altijd om aan te sluiten aan de vorige dag, wat dus geschilderd is en waar je dus eigenlijk niet gaat beschadigen en ook niet overheen gaat. Want dat wit van die kalk, dat krijg je nergens meer uit. Dus dat is een heel precies werkje. Dan wacht je, ik wacht meestal een uurtje. En dan is het zo ver aangedroogd dat ik met een papier heel voorzichtig even de lijnen kan overbrengen. En dan begint meteen het schilderen. Dus je hebt de puntjes, snel de tekening terugzoeken, dat alles op de plaats staat. En dan begin je met de verschillende lagen. De eerste lagen zijn meestal vulsel, zeg maar, op vulsel. Bovendien om ook alweer vocht weer aan de muur toe te voegen. En langzaam maar zeker bouw je dan met verschillende lagen de kleur op. En uiteindelijk de details. Een punt natuurlijk is wel dat je niet zomaar in de fresco een mooi, egaal vlak kunt schilderen. Omdat die kalk dus, of het pleisterwerk zo nat is dat je altijd streep. Zelfs als je met de penseel het pleisterwerk aanraakt en je zet één lijntje, dan is het begin van de lijn is donkerder dan het eind. Omdat daar al te veel kalk is meegenomen. Daarom is eigenlijk het freskowerk vaak gearceerd en gestreept. En dan met die assering breng je de laatste schaduwen aan. En dan nog wat contourlijnen, wat donkerste lijnen. En dan ben je klaar. Dan kun je niks meer doen. Het is absoluut definitief. Je kunt er echt niks aan doen. Zou je willen iets veranderen? Af en toe kan ik het toch weer niet laten. Omdat ik denk van, dat is de vorige dag, heb ik daar één dingetje. En je ziet het ontzettend goed. Het is opeens een hele andere structuur. Je ziet gewoon, daar is iemand aan geweest. Dus je kunt dat eigenlijk beter nooit doen. Want die fouten die je wil herstellen, die zie je niet. Maar de herstelling zie je heel goed. Het is een trouwbeeld, kun je zeggen. En het is een bekende, een vriend van mij, die overleden is. Een paar jaar geleden, 2,5 jaar geleden. En de rest zijn treurenden.
op verschillende manieren. Links is meer het stille verdriet. Hiernaast is meer het ongeloof. En aan de rechterkant is meer iemand die het probeert te begrijpen en het niet begrijpen daarom heel kwaad wordt. De laatste grote opleving is in de Renaissance geweest in Italië. En daar heeft men die techniek zo ontzettend doorgrond en alle mogelijkheden van uitgeput, dat je ook in combinatie vaak met architectuur, dat je dat als een hoogtepunt moet beschouwen. Het is wel nog voortgezet in latere tijden, maar dan was het meestal toch in een hoek van crafts en art en crafts of dergelijke. De Nazareder bijvoorbeeld, toch een obscure groepje schilders in Rome, die dat weer oppakte. En op een of andere manier is het toch altijd doorgezet. De laatste grote fresco-schilder is eigenlijk Diego Rivera, van de Mexicaanse muralisten. Die heeft een 6.500 vierkante meter affresco geschilderd. Bijvoorbeeld, ik heb lang moeten zoeken naar de juiste manier en de juiste procedure en eigenlijk ook het wezen wat het eigenlijk is. Op een gegeven moment liep ik dus echt vast in allerlei literatuur waar men het niet eens is over wat er eigenlijk gebeurt en hoe het gedaan moet worden. En door toeval en door andere literatuur ben ik op een spoor gekomen en denk van nou, zo zal het moeten. Tot nu toe is het resultaat zo dat je kunt zeggen, nou, dat klopt, dat is correct. Er is niemand die het doet. En eigenlijk het hele werk is eigenlijk het leren. Ik ben het nog steeds aan het leren. Het is nog niet zo dat ik het helemaal onder de knie heb. Of alle mogelijkheden kan gebruiken die de techniek eigenlijk biedt. Daar moet je dus toch langer mee aan de gang. Kun je het iemand leren? Je kunt iemand al deze dingen vertellen. Maar je moet het ervaren door het doen. Anders kun je het niet leren. Ander schilderwerk gebeurt eigenlijk achteraf. Je doet wat en dan kijk je en dan zie je wat je gedaan hebt. En dan kun je daarop reageren. En op zo'n manier ontstaat er een wisselwerking. En dat kan weken, dat kan maanden, dat kan jaren duren. Bij dit is het totaal omgekeerd. Hier doe je alle werk van tevoren. Dat duurt heel lang. Het nadenken, het plannen, het organiseren. Maar het echte uitvoeren van het werk moet razendsnel. En heb je ook eigenlijk geen tijd. Eigenlijk is de tijd die je hebt is al gestolen. Want het moment dat het klaar moet zijn, dat is meteen. Dus wat je pakt aan tijd nadat dat moment geweest is, is extra. En je kunt dat alleen maar volhouden tot het moment dat je zegt van nou gaat het echt niet meer. Dus die tijd is heel kort. En dat wil zeggen, wil je een beetje opschieten, dan moet je hard doorwerken. En dan heb je geen tijd meer om na te denken of om te kijken, want daar heb je geen tijd voor. Dus je moet niet meer denken, werken. Denken van tevoren en daarna werken. En bij ander schilderen is het iets doen en dan gaan denken. Ik heb altijd het idee van als ik mijn werk gedaan heb en het is klaar, dan ben ik klaar. En het is een gebouw. En een gebouw moet gebruikt worden. Dus je ziet ook in Italië heb je vaak het fresco. Opeens midden in een fresco is een deur gemaakt. Ook aan de zijkant maar een beetje bijgewerkt. Die deed netjes gewoon. Dat is niet. Hier zitten lichtknopjes en schakelaars en stopcontacten in de muur. Bijvoorbeeld, er wordt opgemerkt van waarom zou je die techniek gebruiken? Waarom streef je naar een duurzaamheid die helemaal niet meer uit deze tijd is? Want je kunt net zo'n krantenpapier of op, maakt niet uit waarop je werkt. Duurzaamheid is geen item, is geen punt. En men denkt dan dat ik dat doe vanwege de duurzaamheid, maar dat is natuurlijk niet het geval. Het is gewoon een techniek die mij goed past en die mij uitkomt en die mij aanstaat en die
die in mijn manier van werken heel goed past. En daar heb ik heel veel profijt van. En daar doe ik het eigenlijk voor, in die techniek. De manier waarop ik dan werk, dat is puur intuïtief. Ik doe maar wat zich aandient en wat op mijn weg komt. En als dingen zich herhalen of als één bepaald idee vaker voorkomt, dan denk ik van, nou, dan zal het dat wel zijn. En waar, dat komt ook vanzelf. Op een of andere manier valt alles bij elkaar en dan is dat het. Daar zit geen echte rationele plan achter. Dat zit er niet achter. Dat komt toch heel intuïtief en door toeval. Het enige wat je doet is het toeval serieus nemen of de intuïtie serieus nemen. Dat wel, dat wordt wel. Als het eenmaal zo gaat, dan wordt het met de uiterste consequentie en ernst wordt het dan aangepakt. Dat wel, dat moet.